Een record aantal basisscholen deed vandaag mee aan het Kinge OLS in Melick. Dat eigenlijk vorige week vrijdag zou plaatsvinden, maar vanwege de warmte werd verplaatst. En daardoor was het vandaag tijd voor een nieuwe generatie om de tradities van het Oud-Limburg Schuttersfeest voor te zetten. Met zelfgemaakte pakken en eigen instrumenten. Grenadier! Geweer! Rechts! Om! Die schutter die draait om. Dat is het resultaat van wekenlang oefenen op de speelplaats of in de gymzaal. En schutterijen, even opgelet. Want we zien vandaag ook wie er over een paar jaar zeker in aanmerking gaat komen voor een rol als commandant. En dit is Loek Engeman, de commandant. Op de plaats! Rust! Presenteer! Jou! Hij kijkt nou! Wij zijn nou! Kijk eens wie sterk en sjoer! Blauw met trots en dragen in koer! Echte instrumenten, dames en heren. Mooie kleurencombinaties ook weer. Alles netjes verzorgd. Naar de kapper geweest vanmorgen. De koning met het zilver en de vogel. De koningin met het prachtig boeketje bloemen. Jens met het vaandel en ze hebben dus een eigen patroon eigenlijk op een draagbaar. Ieder jaar meeschouwend met haar basisschool. Pupke gemak van Blikskes frisdrank onder meer. Dit was de jaar van basisschool de Kweroneer. En nu gaan we weer met z'n optocht. Goed zo, Lars. De Bielemannen met achter zich Len Kessels als tambourmeester. Het is onze jaar. Een donker verderop. Het vingen weer top. Met Spas en Wilpit. Jij het elke welzet. Hey! Met spas en veel pit en dat zit erin. Ja, en na de optocht gingen de kinderen naar de Schutterwei, waar de dag werd afgesloten met een spannende schietwedstrijd die de winnaar bepaalde na een mooie, lange dag. De Wieken Molenbeersel! En dat is dus basisschool De Wieken uit Molenbeersel in België geworden, die daar super blij mee waren. Zij waren over alle onderdelen de beste van de 37 basisscholen die meededen aan het Kinge OLS. Zondag start het OLS voor de volwassenen op dezelfde locatie.